EA Games. Challenge everything. Welkom op Zwijnstein. Nu je hier bent, kun je kiezen met welk team je om de Zwergbalcup wilt spelen. Gryffindor, Ravenclaw, Hufflepuff of Zwadderig. Als je een team hebt gekozen, kun je er een serie afdelingsuitdagingen mee spelen. Als je die met succes volbrengt, heeft je team alles in huis om mee te doen aan het Zwijnstein Zwergbalkampioenschap. Wie weet, misschien win je wel. Over naar jou, Plank. Goed. Zwergbal is helemaal niet zo moeilijk te begrijpen. Elk team heeft 7 spelers. 3 daarvan heten jagers. Dit is de slurk. De jagers gooien de slurk naar elkaar en proberen hem door 1 van de ringen te gooien om een doelpunt te scoren. Je krijgt 10 punten voor elke keer dat je hem door een ring gooit. Elk team heeft ook een wachter en ik ben de wachter van Gryffindor. Ik moet onze ringen bewaken en ervoor zorgen dat het andere team niet kan scoren. Uit de weg! De beukers vliegen in het rond en proberen spelers van hun bezem te beuken. Daarom zitten er ook 2 drijvers in elk team. Zij moeten hun team beschermen tegen de beukers en proberen ze naar de andere kant te slaan. Kort samengevat, 3 jagers proberen te scoren met de slurk, de wachter bewaakt de doelen, de drijvers houden de beukers weg bij hun team. De laatste speler in het team is de zoeker en die hoeft zich niet druk te maken over de slurk of de beukers. Dit is de gouden snaai en dat is de belangrijkste van alle ballen. Hij is heel moeilijk te vangen omdat hij zo snel is en je hem niet goed kunt zien. De zoeker moet tussen alle jagers, drijvers, beukers en de slurp doorvliegen om de snaai te vangen voor de zoeker van het andere team dat doet. De zoeker die de snaai vangt krijgt 150 punten extra voor zijn of haar team, wat bijna altijd de winst oplevert. Een zwergbalwedstrijd eindigt pas als de snaai is gevangen. Vragen? Nee? Mooi. Bedankt Olivier. Oh, en nog iets voor je afdelingsteam kiest. Als je met je team de Zwijnstein Zwergbalcup wint, krijg je een kaartje voor het WK Zwergbal van dit jaar. Als je het kaartje wint, mag je je favoriete internationale team kiezen en dat steun je dan gedurende het hele toernooi. Hopelijk tot aan de finale van het wereldkampioenschap. Oké, dus als je nu een afdelingsteam kiest, kunnen we gaan zwergballen. Goed gedaan! Je hebt de enige goede keuze gemaakt. Zwadderig. Hier leer je pas echt zwergbal spelen. We moeten je natuurlijk wel wat bijschaven. Kom op, dan stel ik je voor aan de andere spelers van het beste team van Zwijnstein.
Marcus Hork, aanvoerder en jager van Zwalderich. Hier leer je de slurk te pasen. In deze uitdaging draait het om het pasen van de slurk. Je drie jagers vliegen in een V-formatie. Tussen elke jager zie je een magische ring. Deze ringen veranderen van groen in geel en omgekeerd. De jagers moeten de slurk door de ringen pasen als die groen zijn. Als ze een ring missen of de slurk door een gele ring pasen, dan wordt die ring rood en krijgen ze een tijdstraf. Draco Malfides hier. Mocht je het zijn vergeten, druk op actie om de slurk te pasen. Gebruik de bezembesturing om je pas richting te geven. Goed zo! We hebben nieuwe zwerkbalkaarten gewonnen. Onze eerste zwerkbalkaart. Hoe meer kaarten we winnen, hoe meer het team van Zwalderich kan doen. En met deze kaarten speel je ook andere dingen vrij. Je kunt de zwerkbalkaarten bekijken wanneer je wilt, zolang je maar niet aan het spelen bent. Dus probeer dat dan ook niet. Druk hierop en selecteer de optie kaarten bekijken. Gebruik de pijltoetsen om door je verzamelde kaarten te bladeren. Je vindt hier ook hints om nog meer kaarten te winnen. Dus waar wacht je nog op? Gerard van Beest is de naam, jager van Zwalderich. Je gaat iets leren over harde tackles en het schieten op doel. Dit is een 1 tegen 1 uitdaging tussen een van je jagers en een ontzettend vervelend spook. Hij heet Edgar Klont en hij hangt al veel te lang rond op het zwerkbalveld. Het spook vliegt met de slurk rond op het veld en probeert zo ver mogelijk uit de buurt te blijven van je jager. Wat jij nu moet doen, is Edgar snoeihard tackelen. De slurk van hem afpakken en die door een van de toren in gooien. Edgar probeert te voorkomen dat je jager de slurk te pakken krijgt. En zit hem of haar dwars bij het scoren. Draco Malfides hier. Als je het gemist hebt, je moet op actie drukken om te tackelen. En op schieten als je in de buurt van de doelringen bent. Goed zo, we hebben nieuwe zwerkbalkaarten gewonnen. Draco Malfides, zoeker van Zwalderich. Ik ben de beste snaaivanger en ik kan ervoor zorgen dat je bijna net zo goed wordt als ik. Er is een gouden smicht ontsnapt uit het smichtreservaat. En omdat ik de beste zoeker ben van Zwijnstein, hebben ze mij gevraagd om hem te vangen. Dit is een perfecte gelegenheid om alles te leren over sporen en sprintjes tijdens een echte wedstrijd. En Madame Hoog zal ons helpen. Je ziet dat Malfides in het spoor van mijn bezem vliegt tijdens het jagen op de gouden smicht. Zo kan hij genoeg kracht verzamelen om naar de smicht te sprinten en die te vangen. Als Malfides bezem genoeg opgeladen is, ga ik weg, zodat hij de smicht kan vangen. En stamp dit in je hersentjes. Druk op actie om een sprintje te trekken. En als je dan dicht genoeg in de buurt bent... Te gek zeg! Nieuwe zwerkbalkaarten! Dat was best goed. Zelfs voor jou doen. Je hebt nu je eerste drie afdelingsuitdagingen volbracht. Het is tijd voor een echte zwerkbalwedstrijd.
klaar voor een wedstrijdje tegen Ravenclaw? Dat zullen we nog wel eens zien. We spelen om de Zwerfbalcup. Hallo allemaal. Leo Jordaan met live commentaar vanuit een bomvol stadion op Zwijnstein. Mijn allerbeste vriend en amateurswerkbaldeskundige Simon Villester schiet mij vandaag te hulp voor de wedstrijd tussen Zwadderich en Ravenclaw. Hey, bedankt Leo. De wedstrijd van vandaag wordt vast een echte knaller. Het spel begint. Van Beest. Hork slingert hem erdoor. Een erg sterke drijvercombinatie. Ik zou geen beuker tegen mijn kop willen krijgen die door een van die twee geslagen is. Punnik maakt het af. Zwadderich rijdt met 20 punten verschil. Met een snelle paas. Hork. Hij paast hem door. Met het schot. Maak het schot. Boom. Van Beest grijpt de slurp. Hij heeft zoveel wilskracht. Hork. Hij ramt hem erdoor. Boom. Punnik met de tackle. Hij is erg sterk in de tackle. Van Beest. Hij maakt het af. Zwadderich heeft een voorsprong van 50 punten. David. Punnik maakt een fantastische tackle. Hij is echt sterk. Hork. Hij met hem erdoor. David. Hij gooit. Los een schot. Wat een score. Snelle paas. Van Beest geeft hem een slinger. David. Hork heeft hem. Hij heeft zoveel wilskracht. Punnik ramt hem erdoor. Strikken. Van Beest. De zoekers vliegen rond op zoek naar de snaar. Waar zijn ze daar bovenal mee bezig? Hork. Gooit. Probeert te schieten. Hij knalt hem erdoor. Strikken. Met een snelle paas. Punnik. Hij paast. Hork neemt het schot. Goed. Zwadderich heeft een voorsprong van 100 punten. Boom. Hij paast hem door. Punnik lost een schot. Hij zit. Strekken. Hij gooit hem. Met hem aan door. Snelle paas van Beest. Ja! Geeft hem een boeier. Adriaan Punnik. Hij gooit. Hork scoort. Rudolf Boom. Van Beest pakt de slurk af. Marcus Hork. Met het schot in de pocket. Robbie Davids. Van Beest pakt de sleur. Adriaan Punnik. Paast. Marcus Hork. Gooit. Gerard van Beest. Hij knalt hem erdoor. Verbazingwekkend. Rudolf Boom. Punnik pakt hem. De gouden snaai is verschenen. En nou niet uit het oog verliezen. Malvidus komt dichterbij. Hij hoeft het alleen nog maar af te maken.
van dit jaar. Daar hoort Swadrich thuis, bovenaan in het klassement. De naam is Lucas Wrakking. Pepijn Baksel en ik zijn de drijvers van Swadrich. Drijvers en beukers? Ha, daar weet ik alles van. In deze uitdaging leer je hoe je je kunt verdedigen tegen beukers. Een van je jagers zoekt naar doelen die zich op het terrein bevinden. Er vliegen twee drijvers met hem of haar mee. De drijvers moeten een beuker tegen elk doel knallen. Het klinkt makkelijk, maar het is niet zo. Als de beuker het doel eenmaal heeft geraakt, schiet hij weer terug en gaat achter de jager aan. Tot de drijvers hem weg kunnen meppen. Draco Malfidus. Gebruik de bezembesturing om het gebied te verkennen. Druk op beuker en houd die in de druk. Probeer de beuker vervolgens naar zijn doel te leiden. We hebben een zwerkbalkaart gewonnen. Adriaan Punnik, jager van Swadrich. Hier leer je alles over ontwijken en de speciale move tackles. Dit is een 1 tegen 1 uitdaging tussen een van je jagers en dat rotspook Edgar Klont. Edgar probeert de slurk van je jager af te pakken en te voorkomen dat hij of zij een doelpunt scoort. Edgar is momenteel heel erg vervelend en je jager moet proberen hem te ontwijken. Edgar is een expert in de speciale move tackle. Het wordt dus heel moeilijk voor je jager om de slurk langer dan een paar seconden vast te houden. Malfi dus hier om eraan te herinneren dat je op speciale move moet drukken en dat ding ingedrukt moet houden. Plaats het dooi-icoontje daarna op die irritante engert. Laat los om te tackelen. Druk op ontwijken om aan hem te ontsnappen en op schieten als je in de buurt van de doelringen bent. Het is nou niet echt wat je noemt moeilijk. Zwerkbalkaart voor de collectie. Dus jij wilt een wedstrijdje tegen Hufflepuff. Laten we om de Zwerkbalcup spelen. Dat het beste team mag winnen. Leo Jordaan met commentaar vanuit het stadion van Zwijnstein, waar een opgewonden sfeer hangt. Mijn goede vriend en fanatieke zwerkbalfan Simon Villester is vandaag mijn assistent voor de wedstrijd tussen Swadrich en Hufflepuff. Dank je, Leo. Ik heb het gevoel dat we vandaag een klassieke wedstrijd zien krijgen. We gaan beginnen. Hij grijpt de slurk. Past hem over.
te verslingen. Waarschijnlijk de beste drijvers die Zwijnstein in jaren heeft gehad. Ik zou geen beuker tegen mijn kop willen krijgen die door een van die twee geslagen is. Zwadderich heeft een voorsprong van 20 punten. Gooit! En hij krijgt hem erdoor! Venema! Van Beest! Bunnik! Lost een schot! De burger schijnt op de vijf uit. Hij laat hem vallen. Met een snelle paas. Bunnik mept hem erdoor. Met het schot. Het lukt hem. Zwadderich leidt met 50 punten verschil. Berenboom. Geeft hem een boeier. In! Voorste Haan lost een schot, recht door het midden. Paast hem open. Horst, Hammel valt aan met een beuker. Auw! Onderschet de sleur. Pas naar rechts. Van Beest. Hij pakt de slurk af. Hork. Probeert te schieten. Geweldig schot. Oh, ha, ha. Yeah, yeah. Venema. Van Beest krijgt de losse bal te pakken. Bunnik scoort! Yes! Venema! Hork grijpt de sleur. Als je wilt leren hoe je moet tackelen, moet je hem in de gaten houden. Gooit hem! Zonder te twijfelen! Yes! Berenboom! Bunnik maakt een fantastische tackle. Yes! Ongelooflijk! Ja, ik vermoed dat dat de Zeebergen kronkel was. Voorste Haan. Van Beest. Hufflepuff, we moeten harder aantrekken. Voorste Haan. Ja! Van Beest. Snelle paas. Bunnik. Paast hem over. Hork. Geeft hem een slinger. Venema. Bunnik pakt de slurk af. Hij is erg sterk in de tackle. Van Beest maakt het af. Yes! Voorste Haan. Kom op, er zit nog een beuker.
Los een schot. Hij zit. Yes. Venema. Van Beest heeft hem. Paast hem over. Hork met de paas. Bunnik lept hem erdoor. Heidi Venema. Hork gaat ermee vandoor. Adriaan Bunnik geeft hem een slinger. Hij onderschept de paas. Hij pakt de slurkap. Marcus Hork probeert te schieten. Laat hem vallen. Paast. Adriaan Bunnik recht erin. Tamara Perenboom. Hork grijpt de slurk. Dat de zeeberg een kronkel was. Perenboom. Bunnik pakt de slurk af. Hij is erg sterk in de dekking. Hork, hij knalt hem door. August Voorstehaas. Raakt de drijver. Geeft hem een boeier. Gerard van Beest. En hij krijgt hem door. Venema. Hork grijpt hem. Gooi. Gerard van Beest. Hij ramt hem erdoor. Tamara Perenboom. Hork pakt hem af. Met de paas. Gerard van Beest. Paast hem over. Neemt het schot. Tamara Perenboom. Bunnik maakt de tackle. Paas. Marcus Hork. Zwadderich staat aan de top. Kees Wildeling, wachter van Zwadderich. Ik leer je alles over passen en scoren. In deze uitdaging leer je alles over gecombineerde moves. Combo's dus. Je bestuurt je jagers en moet één of meer combo passes uitvoeren richting het scoregebied. Vervolgens moet je met een volleyschot een doelpunt proberen te scoren. Ik doe mijn best om je dwars te zitten. Als het je niet lukt om een volleyschot uit te voeren, of als ik je schot tegenhoud, krijg je een tijdstraf. Als je 3 keer scoort, verbeter je misschien wel het schoolrecord voor Zwadderich. Draco Malfoy is hier. Gebruik actie samen met 1 of beide combo's om een combo pass uit te voeren. Gebruik de bezembesturing om je pass richting te geven. Druk na de pass onmiddellijk op schieten en de combo's om een volleyschot te lanceren. Een nieuwe zwerkbalkaart voor de collectie. Dus je bent klaar om tegen Griffon door te spelen? We spelen om de zwerkbalcup. Hallo allemaal, Leo Jordaan met live commentaar vanuit een bomvol stadion op Zwijnstein.
Mijn allerbeste vriend en amateurswerkbaldeskundige Simon Villester schiet mij vandaag de hulp voor de wedstrijd tussen Zwadderich en Gryffindor. Hey, bedankt Leo. De wedstrijd van vandaag wordt vast een echte knaller. Madame Hoog fluit vandaag de wedstrijd. Ze vliegen weg. Schept de baas! Van Beest! Zonder te twijfelen! Zwadderich heeft de eerste punten van de wedstrijd. Jansen! Van Beest pakt hem af. Bunnik heeft hem te pakken. Pakt de slurk af. Lost een schot. En hij krijgt hem erdoor. Spinet. Ja. Ja. Hork. Met de paas. Schep de baas. Hork. Baas naar links. Van Beest. Hij ramt hem erdoor. Spinet. De beukers schakelt de drijver uit. Baas. Bunnik maakt het af. Zwadderich rijdt met 50 punten verschil. Yes! Hork!
Aardval te pakken. Met een snelle paas. Bunnik van Beest geeft hem een slinger. Jansen. Hork. Paast. Ze laat hem vallen. Met de paas. Bunnik. Snelle paas. Van Beest. En hij krijgt hem erdoor. Katja Bel. Bunnik herovert hem. Bel. Van Beest maakt een fantastische tackle. Marcus Hork schiet, lept hem maar door. Oh. Ha! Ha! Yes! Yes! Katja Bel. Bunnik heeft hem. Geeft hem een boeier. Gerard van Beest onderschept de baas. Hij pakt de sleur. Los van schot. Blank grijpt hem. De sleur bij zich zien te houden. Adriaan Bunnik in de pocket. Alicia Spinet. Hork grijpt de sleur. Paast. Gerard van Beest. Snelle paas. Ze laat hem vallen. Hork verovert de sleur. Adriaan Bunnik neemt het schot. Het is mij een waar genoegen de Zwerkbalcup dit jaar uit te reiken aan Zwadderig. En voor diegenen die dit jaar naar het wereldkampioenschap Zwerkbal gaan, veel plezier. En als er een verdwaalde beuker op je afkomt, bukken.